Rita, ik zou eens iets moeten vragen. Ah, zeg Nee, maar. blijf zitten. Wat? Is dat waar dat Patrick u van drank voorziet? Jij hebt mij aan het smaak geklapt, zeker? Rita, ik zou alleen willen weten of dat waar is. Ik denk dat het beter zou zijn dat Patrick hier een tijdje wegblijft. Dat meende jij niet, hè? Jij wil Patrick toch weer niet afpakken van mij? Dat is de enige vriend dat ik nog heb, hè? Dat snap ik, Rita, maar het is echt niet mijn bedoeling om Dat is Patrick... typisch mijn familie, hè? Jij kunt gewoon niet verdragen dat ik een beetje gelukkig ben. Niemand trouwens. Ah, wel ja. Ik ben gelukkig met Patrick. En meer moet dat niet zijn voor mij. Iemand die mij verstaat. Iemand die mij probeert te helpen, maar dat echt wilt helpen. Hè? Niet zo van, doe dit en doe dat en dat mogen niet en blijf eraf. Nee. Ook iemand die mij een beetje graag ziet. Ja, dat snap ik. En Och, Marie-Roos, alles is goed om met een duivel aan te doen en met te pesten. dat is niet waar, Rita. We hebben echt het beste. Oh, het beste, het beste, het beste. Iedereen zegt dat. Ah, wel, het zit mij tot hier, zeg. Kan dat woord niet meer horen. Voort. Godverdomme, dat is altijd hetzelfde met mij. Kan ik nooit iets doen. Nooit. Jamais.